Dit programma wordt mij mogelijk maken door Koninklijke Damstra Installatietechniek, Applejack en Wierda Vermogensbeheer. Welkom bij de hiestekeuring van 2024. Het hichtepunt voor een protomeesking en misschien wel haast alle meesken die het Friese hinderen goed had daar dragen. En ja, de stemming zit er al aardig in. En die is in Siegerswoude. Die is in Siegerswoude, zei Ja. Bert. Jongens. En jou kreeg ik nog een best optreden, hè? Heel Je net. dat even net. Jongens. Je had er nu echt die top voor. Schitterend. Ik een mooie regelmaat, hè? Geweldig. En wat is het dan genieten in zo'n kampioenskeuring oudere hengsten? Allemaal iconen, iedereen heeft zijn eigen favoriet. En dat zijn Johannes en Mathies. Ik houd u niet langer in spanning. Hij is vandaag al preferent geworden. Hij wordt vandaag kampioen oudere hengsten Johannes 484. Toch Johannes. Ja. En een hele mooie reservekampioen in Mathies 504. Die zich weer heeft gerevancheerd. En die een hele mooie comeback maakt. Gefeliciteerd. Nou, prachtig. Prachtig mooi gezien. Kampioen Johannes Prachtig mooi gezien. 484. Ja, nou zal het bij zijn. Het Daar pakt komt er, hè? Het pakt er. Voor even, krijg een diesel. Moest even op gang komen, maar dan is ik optimaal. Even rustig. Ik stap in de hoek, een bekker even wat inhouden en weer even verzamelingen. Dat er nou ik, ja. Dit lijst hij het even beter. Maar dan rint het in zijn grenzen hoor. Ja, precies. Ja. Kampioen jongere hengsten wordt een hengst die qua beleiding heel goed in het fokdoel staat. Een hengst die goed op het achterbeen kan komen. Jeppe 537. Komt toch net als een enorme verrassing. Al vond ik hem iets minder imponerend dan Slinier. Ja, dat klopt. Dames en heren, hier het paard van het jaar. Remy Martin TKJ. Eigendom van Ted Kop Jansen, gefokt door Bert en Henny Timmer, die in bij zijn geboorte Tigo BT hebben genoemd. Ja, en kijk eens wat Henny Roffel met Remy Martin TKJ laat zien. Dit is paard van het jaar 2024. En we gaan opstellen. Heel erg blij mee. Echt, het was een verrassing. We hadden het gehoopt en ik had er eigenlijk ook een beetje op gerekend, eerlijk gezegd. Ja. Wat is het voor paard, Remy Martin? Oh, het is een bijzonder dier, maar zoals zoveel aparte paarden zijn ze bijzonder in het karakter. Het is een paard die gigantisch voor je wil werken. Als je hem echt als je vriendje behandelt, wil hij alles voor je doen. En dat gebeurt ook bij ons. Dus we krijgen een topverzorging en hij heeft een top Amazone. Daar heeft hij ook een hele goede klik mee met Henny Roffel. Ja, fantastisch. Nou, Hakema die is altijd wel in voor een dansje. En even die handjes, mensen. Agen, die doet het even voor. Even swingen. Hier de grootste stalhouder in de hiestelhouder in Friesland. Ja, Stel ons niet teleur, jongen. Mensen, en die handen. Kom op. Huppakee. The one and only. The one and only. Agen. Rinus en Carla, de fokkers van het jaar, ontzettend gefeliciteerd. Hoe groot is deze verrassing? Dit is een complete verrassing. Dat had ik nooit kunnen bedenken dat ik dat nog een keer zou worden. Echt niet. Omdat wij zijn niet de grootste fokkers. Maar wel dit jaar leuke resultaten gehad. En dan ga je wel eens denken, maar denk ik,
dat gebeurt ons niet. En toch. Ja. En toch. Ja. Ik zie dat het jullie raakt. Ja, dat is ook echt zo. Ja. Echt. Ja. Hoe belangrijk is het dan dat het op deze manier zo uitgesproken wordt? Wat doet het dan met jullie? Nou, je bent bijna 30 jaar met fokkerij bezig en je hebt dan een doel. En ja, als fokker zijn, je wil je iedere keer een stapje hoger. En ja, met de merries is dat iedere keer gelukt, maar met de hengsten eigenlijk nog nooit. En dan nu deze hengst goedgekeurd gekregen. En dan loopt hij in de ring en dan loopt hij op kop. Dat is gewoon geweldig. Ja, dat is super. Ja, dat is echt dat mooi. Gewoon geweldig. Ja. Echt. Ze hebben de ererondes gelopen. Ze hebben zich laten zien in de kampioenscheuring. We gaan het de paarden niet meer aandoen om nog een keer op te draven. Ze komen gewoon in stap binnen. En dan gaan we opstellen. Dan gaan we de algemeen reserve en de algemeen kampioen eruit halen. De reservekampioen wordt een hengst die heel goed in het model staat. Een hengst die veel duurzaamheid toont. Een hengst die voldoende stapt en goed draaft met veel techniek. Wij maken de reservekampioen van de hengstenkeuring 2025. Johannes 484. Wel degelijk. Ja. Dan wordt dat blenen. En dan gaan we over naar de kampioen. Een hengst met veel statuur. Een hengst die als hij vertrekt mooie schoft omhoog brengt. Die heel weinig tempo nodig heeft. Ja. Kampioen van de hengstenkeuring 2025. Jeppe 537. Ja, Jeppe 537. Net helemaal onverwacht. Een mooie kampioen. Een kampioen die verschillend, een kampioen die OSA stabiel is, OSA in balans is. Maar ik een prachtige reservekampioen. Een kampioen al van Jermelien. Nog altijd presteert, nog altijd een chillit. En verleden die bij de orde hier is kampioen werd en nu ik nog als belening reserve algemeen kampioen werd. Prachtig mooi. Formidabel om op zo'n podium zo'n Heathwood zo te belingen. Jeppe 5, 3, 7. De reservekampioen Johannes 484. Maar dames en heren, dit is de champion. We sluiten nog even aan mij. Uw eigen nummer, die nummer. Dat is een kroon op je werk. Kijk, je hebt 1 keer per jaar een hengstenkeuring. En als je dan daar de kampioen hebt, het is een wereldstamboek eigenlijk. Zoals vanmorgen Bert de Ruiter al zei, het is het grootste stamboek van de wereld. En dan als je daar de kampioen hebt, ja, dat doet wel alles met je. Kijk, als je nagaat, wij hebben al 50 jaar Friese paarden. En we hebben al meerdere keren wel kampioen gehad. Dus, maar het blijft altijd toch wel heel bijzonder. En zeker als een paard vorig jaar kampioen is en nu weer, betekent het wel dat het geen eendagsvlieg is. Age Okkema Lokwenske mooi Johannes als winnaar van de oudere hengsten en de reservekampioen. Hoe is dat? Ja, geweldig. Gewoon echt geweldig. Ik bedoel, magistraal. Wat dat hinder voor u betekent en wat hij doet. Ja, geweldig. Wat ik jammer vind, dat we net nog een rondje draven maar aan het eind. Die regels die ben wat verloren. Vind ik jammer voor de spanning. Vroeger dan ging de beste fjouwer nog een keer. Nou, dat zie ik wel graag een keer schimmel. Ja, want hier dat het dan beter maken? Nou, weet ik net. Ik weet dat minder het altijd doet. En het was een oren ouwachtje. Dus ik hield graag die in. En het wie ik altijd zag. Sinds vorig jaar dat hij niet keer verloren. En dat vind ik voor de spanning van de meesten wat jammer. Die beste fjouwer vind ik dat het publiek de rug op heeft om die nou even een keer draven te letten. Pieter, dat moeten we dus maar even in uw hollenwerp naar je afspelen. Ja, dat is leuk toch? Ik bedoel, de besten wil je graag nog een keer zien. Ik hier graag nog een keer in wonen. Het is mooi Joert. We hadden graag voor jou dienen en we hopen dat je de tak om hier vanzelf weer bij binnen. Dit programma waard mij mogelijk maken door Koninklijke Damstra Installatietechniek, Applejack en Vierda Vermogensbeheer.